beheert het dweilorkest met name Fantjes. Het is een dwarfsfanfare waar het uit ontstaan is. Dus het bestaat uit 10 jaar. En ja, daarna is het eigenlijk gewoon een groep vrienden die bij elkaar gegooid is en uitgegroeid is tot de ploeg die Snowshirts. En ja, we maken maar ook muziek als vrienden, daar komt het eigenlijk op wel. Dan ben je als met name Fantjes van een jongen aan het repeteren. En dan doe je hem dat in layout. Ja, dat klopt. Ja, sommige dingen verhoor door het hier heen. We zijn wel begonnen in mijn naam. Daar heb ik heel lang gerepeteerd en heel blij dat we daar wezen mochten. Alleen dat uiteindelijk gingen de meesten verhuizen en wen het nou eigenlijk het grootste pad in layout en omjouwing. En ja, dan ga je ook op zoek naar een andere locatie. Dat is wat praktischer dan. Dan kun je wat meer drinken en op een fiets weer rond de huis. Mooi man, hebben we opmerkingen? Ik wie wat kleer uit de korpswereld, dus wie echt kiezen voor het puberleven en het stappen of de muziek nog een beetje erbij doen. En dat heb ik nou combineerd met het dweilorkest, ik het zou zeggen. Ja. Dan wordt graag een feest en dan wordt muziek maatje, dan is dit een prima mix. Dit is een fantastische mix. Dus echt, als je echt onder entertainment wil doen en gewoon meestal wil informatie, dan is dit natuurlijk fantastisch. Het is echt een feestje maatje en dan ik nog eens oeral heen gaan. We zijn naar 14 een Zwarte Crossfest, dat is een toppunt. Een weekend daar is fantastisch. En als artiest dan heeft alle vrijheid en dan maak je alles mooi, juist alles. En met die maten is het natuurlijk het mooiste wat er is op het land. Gratis te stappen, dat wil iedereen wel. Oké man, we gaan naar Suzanne is de bom. Tweede keer. Even hier in één keer tussendoor. Ja, Het is net zo lastig om bij je de sfeer erin te krijgen. is het een min? Want dat moet zitten. Nou ja, we zijn natuurlijk een ploeg met maten. En dan wordt het wel zo gezellig. En dat zul je denk ik wel waarom gewoon in het enthousiasme van iedereen. Maar je moet soms wel even tot de orde en dan de man erin bij. En dan uiteindelijk iedereen heeft wat ambities is, maar om echt wat van te mooi te zien.